Hi, welkom. Welkom bij de Innerlijke Bevrijding. Hoe kan je van een verslaving afkomen? Nou, als mens kunnen we natuurlijk overal verslaafd aan zijn. Je hebt de ernstige dingen zoals cocaïne, heroïne, ecstasy. En je hebt verslavingen, roken, alcohol, wiet, nog zo eentje. En je hebt wat mildere verslavingen zoals suiker. Suiker is ook heel verslavend. Als je veel suiker gebruikt, merk je dat je de volgende dag weer suiker nodig hebt. Terwijl het ook je stemming drukt en buikvet aanmaakt, wat ongezond is voor je. Je kan verslaafd zijn aan sociale media. Tegenwoordig heel veel mensen natuurlijk die om de 5 minuten even op een mobieltje kijken. Of je kan verslaafd zijn aan dingen als goedkeuring, altijd de beste willen zijn, mensen willen pleasen. Allemaal eigenlijk fixaties. Verslaving is een fixatie. Het dwingt je om op een bepaalde manier iets te doen. Nou, hoe kan je die verslaving loslaten? Nou, allereerst in dit filmpje wil ik je wat gaan vertellen over dopamine en serotonine, de neurotransmitters die daar een belangrijke rol in spelen in dat proces. En ten tweede wil ik je graag vertellen over hoe je een verslaving kan loslaten zonder het alleen op wilskracht te doen. Dus wilskracht is eigenlijk, maakt het lastig, want het lukt, heel lang lukt het en opeens voel je even wat minder en dan ga je weer naar die oude verslaving. En dat kan soms maanden, soms een jaar later opeens weer intreden. En dat zorgt ervoor dat je teleurgesteld bent in jezelf. En dat je eigenlijk de moed verliest om toch weer te proberen om met die verslaving te stoppen. Dus hoe kan je er wel een succes van maken? Dat ga ik je ook vertellen. Dat is een meer innerlijk proces. En ik ga je vertellen hoe je dat kan doen. Maar eerst dus die dopamine en die serotonine. Kijk, dopamine is een neurotransmitter die de hersenen aanmaken als het je wil belonen. Dus als jij bijvoorbeeld inderdaad verslaafd bent aan roken, en dan wil je een sigaret hebben, en op het moment dat je die sigaret krijgt en je rookt, dan maken je hersenen dopamine aan en dan voel je weer even goed. Dopamine zorgt dat je goed voelt. Dopamine is ook een neurotransmitter die je in beweging brengt. Dus dat geeft je dat gevoel dat je goed voelt. Het speelt ook een belangrijke rol bij gemotiveerd zijn bijvoorbeeld. Dus op het moment dat jij jouw verslaving krijgt, voel je goed. Je hebt je shotje dopamine gehad. Nou, de tegenhanger onder andere van dopamine is serotonine. Ook een neurotransmitter die voornamelijk voor 95% in je darmen wordt aangemaakt. Serotonine zorgt er juist voor dat je rustig wordt. Speelt een belangrijke rol bij de slaap, maar ook bij de spijsvertering, bij je bloeddruk. En eigenlijk ook om je goed te voelen. In heel veel antidepressiva zit serotonine. Dus als jij jouw lichaam in staat laat stellen om van nature serotonine aan te maken, dan voel je al veel beter. En heb je dus veel minder behoefte om jouw goede gevoel van externe factoren, zoals een verslaving, afhankelijk te maken. Nou, hoe kan je dat doen? Kijk, dopamine wordt in de hersenen aangemaakt en serotonine wordt in je buik aangemaakt. Dus wat je eigenlijk mag leren, is om veel meer je aandacht in je buik te hebben. Want daar wordt de serotonine aangemaakt. Dus je kan ook je handen op je buik leggen en dan heel aanwezig zijn in je buik. Maak je al meer serotonine aan, dan merk je dat je aandacht gaat zakken, dan word je rustiger. Dus dat is belangrijk, meer serotonine aanmaken. Je kan ook serotonine aanmaken door te wandelen, te fietsen, dingen te doen die ontspannen zijn. Dus naar de sauna, een goed gesprek met je partner, te mediteren. Allemaal manieren om serotonine aan te maken. En die balans, dopamine, serotonine, die is dus belangrijk. Nou, dan wilskracht, daar had ik het net al over. Dus het is de kunst om eigenlijk niet zozeer 1, 2, 3 te stoppen met je verslaving, maar te kijken waar dat vandaan komt, wat eronder zit, en dat heel rustig en heel subtiel gewoon op te ruimen. En dan merk je, dan is het heel makkelijk om te stoppen met een verslaving. Want een verslaving is namelijk ontstaan doordat jij eigenlijk iets niet wil voelen, niet wilde voelen. En die verslaving heeft de functie van een putdeksel. Dus er is iets in jou, misschien onrust, misschien onmacht, misschien boosheid, angst. En je hebt gemerkt dat als jij die gaat roken of gaat drinken, dat gevoel wordt afgedekt. Dus je doet er een deksel overheen en dan voel je je even beter. Er wordt dopamine aangemaakt en dus dan voel je je beter. Alleen je bent wel afhankelijk van die stof, dus je bent niet vrij. Nou, als je nu gaat onderzoeken wat daaronder zit, wat het gevoel is, wat de pijn is, wat de overtuigingen zijn, dat kan je allemaal opruimen.
Dat doe je met de innerlijke bevrijding, de methode die ik heb ontwikkeld. Hè. Dan ruim je dus emotionele pijn op. Je komt bij de overtuigingen die die pijn veroorzaken. En uiteindelijk ervaar je de ruimte en de rust die je bent, de stilte die je bent. Dus dat is heel belangrijk. Dus dan eigenlijk ruim je dan de voedingsbodem op van die verslaving. Nou is het altijd belangrijk om dat eigenlijk eerst te doen voordat je met een verslaving wil stoppen. Dus je gaat jezelf eerst klaarmaken om überhaupt te kunnen stoppen. Dat zorgt er dus voor dat je niet teleurgesteld bent dat het een keer weer niet lukt. Dus je ruimt je pijn op. Je gaat steeds meer bewustzijn ervaren wat je bent. Daardoor ga je goed voelen. Je gaat meer serotonine aanmaken. En je merkt eigenlijk dat je, ja, dat die verslaving die je had, dat heel erg een fixatie is. Een soort van ergens naartoe willen pakken, maar dat je dat ook gewoon los kan laten. En dat het gevoel een goede gevoel er toch wel is. Namelijk door je serotonine aanmaakt. Goed dat je heel erg in je lichaam bent. En als je dat in gaat zien, dan voel je van, nee, nou ben ik wel klaar om die verslaving rustig af te bouwen. Nou, en dan merk je, door dat afbouwen word je weer wat gevoeliger, komen er weer wat kwesties bij je naar boven en die kan je weer met de innerlijke bevrijding aanpakken. En dan zorg je eigenlijk dat je dat, dus je begeleidt jezelf heel goed als je met zo'n verslaving stopt. En dan merk je, dan is het eigenlijk heel makkelijk. Dan is het makkelijk om gewoon te landen, noem ik dat altijd. En dus die verslaving los te laten. Dus, kort samengevat, hè, zorg dat je dopamine en serotonine goed in evenwicht is. Dus dopamine kan je misschien ook op een andere manier aanmaken. Door bijvoorbeeld, hè, dat heeft heel erg met doelen te stellen te maken. Dus kijk of je jezelf doelen kan stellen die je gaat halen. Kijk, ga meer bewegen, daardoor wordt ook dopamine aangemaakt. Ga meer serotonine aanmaken, dus rustiger te worden, door ook door te sporten, door dingen te doen die je prettig vindt, die je heel erg bij jezelf te vinden. En ga kijken wat eronder zit. En dat ruim je op. En dan ben je klaar om af te bouwen. Nou, afhankelijk van de ernst van je verslaving, hè, moet je dat eventueel met een arts doen, die je voorschrijft hoe je dat kan afbouwen. Of met gewoon de mildere verslavingen, kan je dat gewoon zelf doen. Ga je gewoon rustiger, ga je minder en je kijkt gewoon, hé, hoe voel ik me, hoe gaat het? Maar zorg dat je je goed voelt en zorg dat je een prettig gevoel hebt over jezelf. En dat is eigenlijk waardoor je ooit verslaafd bent geraakt. Dat is het gevoel wat je wil hebben. En dat mag je nu van binnenuit gaan ervaren. Nou, ik hoop dat dit filmpje geïnspireerd heeft. Ook geïnspireerd heeft om verslaafdvrij, hè, te leven. Dus ik wens je een heel mooi verslavingsvrij leven. De innerlijke bevrijding waar ik het over heb, dat kan je ervaren in een workshop, de ontdekking. En dan leer je de methode en je gaat al aan de gang ermee. En ja, van daaruit kan jij je pad vervolgen op een manier die bij je past. Dus in ieder geval, ik hoop dat je het traject gaat aanzetten, dat je jezelf vrij gaat maken van die verslaving. En nou, misschien zie ik je. In ieder geval, tot een ander moment. Het allerbeste. Hoi.